Op 29 juli is het 70 jaar geleden dat er op deze plek, hier, een overvalwagen van de Nederlandse politie verscheen. Mijn vader is meegenomen en ik heb hem niet meer gezien. Een paar dagen later moest mijn moeder zich bij de SD, de Sicherheidsdienst, melden. En toen heb ik haar nog één keer voor de gevangenisramen gezien en daarna niet meer. Door de ontvangst hier in Leeuwarden en bij de gemeente en bij mijn oude school, de Hofschool, geeft het een gevoel van terugkeer. Van terugbrengen van mijn ouders en van rust aan mezelf.